leuk dat jullie weer kijken naar deze video, deze kookvideo. Vandaag heb ik weer een gezond recept voor jullie. En ik bedacht me, ik wil eens een keer een lekker gezonde soep gaan maken. En ben ik goed gaan, we gaan zoeken naar leuke ideetjes en ik kwam op een linzensoep uit. En nou ben ik er ook nog eens achter gekomen dat linzen niet alleen heel erg gezond voor ons zijn, maar dat linzen ook nog heel erg goed zijn als je gewicht wil gaan verliezen. Nou, voordat ik met de soep ga beginnen, wil ik jullie eigenlijk ook een beetje wat vertellen van linzen, rode linzen. Ten eerste, toen ik deze soep wilde gaan maken, ging ik naar de supermarkt om rode linzen te kopen, maar ik kon ze nergens vinden. Dus ik ging naar de volgende supermarkt ook niet te vinden, dan volgende supermarkt ook niet te vinden. Dus ik kon nergens rode linzen krijgen. Dus ik denk, nou, heb ik eindelijk een leuk recept gevonden en dan kan ik het nergens rode linzen vinden. Maar ik heb ze toch, uiteindelijk heb ik ze dus wel gevonden. Ze zijn dus te koop bij de toko en het zit in zo'n zak. Kijk. En dit is dus een, even kijken, een kilo en die is 3 euro. Want eigenlijk eten wij eigenlijk nooit heel veel rode linzen. En vandaar dat het waarschijnlijk ook niet in de supermarkten zomaar even 1, 2, 3 te koop is. Maar rode linzen zijn wel heel erg gezond voor je. Want er zitten namelijk heel veel voedingsstoffen in en heel veel vezels en ijzer en proteïne. En het bevat maar heel weinig vetten. Rode linzen zijn ook heel erg gezond bij het afvallen. En rode linzen horen zeker thuis bij een gezonde leefstijl. Door rode linzen te eten, bevorder je de spijsvertering. En ook krijg je er een verzadigd gevoel van. Ook helpen ze de insuline pieken te stabiliseren, waardoor je dus minder trek krijgt in zoetigheid. Door de goede hoeveelheid proteïne en het weinige vet wat erin zit, kan je lichaam beter spierweefsels opbouwen. Waardoor je dus weer in staat bent om weer te verbranden. Kortom, een perfecte maaltijd om regelmatig aan je gezonde leefstijl toe te voegen. Oké, genoeg over de rode linzen. Nu het recept. We gaan dus rode linzensoep met kipfilet maken. Nou, wat heb je nodig voor deze soep? Zit je nou weer aan het kastje? Dit heb je allemaal nodig om de rode linzensoep te maken. Wil je mama goed helpen? Ben je aan het snoepen? Oh, Luan. Dat mag toch nog niet? Laten we er een soepje van maken. Wow. Eet smakelijk. Ja. Mm.
got me crazy for your love. Wil je mama goed helpen? Ben jij aan het snoepen? Oh, Luan. Dat mag toch nog niet? Laten we er een soepje van maken. Wow. Spijsvertering. En ook krijg je er een verzadigd gevoel van. Ook helpen ze de insulinepieken te stabiliseren, waardoor je dus minder trek krijgt in zoetigheid. Door de goede hoeveelheid proteïne en het weinige vet wat erin zit, kan je lichaam beter spierweefsels opbouwen. Waardoor je dus weer in staat bent om meer te verbranden. Kortom, een perfecte maaltijd om regelmatig aan je gezonde leefstijl toe te voegen. Oké, genoeg over de rode linzen, nu het recept. We gaan dus rode linzensoep met kipfilet maken. Nou, wat heb je nodig voor deze soep? Zit je nou weer aan het kastje? Dit heb je allemaal nodig om de rode linzensoep te maken. Leuk dat jullie weer kijken naar deze video, deze kookvideo. Vandaag heb ik weer een gezond recept voor jullie. En ik bedacht me, ik wil eens een keer een lekker gezonde soep gaan maken. En ben goed gaan zoeken naar leuke ideetjes en ik kwam op linzensoep uit. En nou ben ik er ook nog eens achter gekomen dat linzen niet alleen heel erg gezond voor ons zijn, maar dat linzen ook nog heel erg goed zijn als je gewicht wil gaan verliezen. Nou, voordat ik met de soep ga beginnen, wil ik jullie eigenlijk ook een beetje wat vertellen van linzen, rode linzen. Ten eerste, toen ik deze soep wilde gaan maken, ging ik naar de supermarkt om rode linzen te kopen, maar ik kon ze nergens vinden. Dus ik ging naar de volgende supermarkt ook niet te vinden, dan de volgende supermarkt ook niet te vinden. Dus ik kon nergens rode linzen krijgen. Dus ik denk, nou, heb ik eindelijk een leuk recept gevonden en dan kan ik het nergens rode linzen vinden. Maar ik heb ze toch, uiteindelijk heb ik ze dus wel gevonden. Ze zijn dus te koop bij de toko en het zit in zo'n zak. Kijk. En dit is dus een, even kijken, een kilo en die is 3 euro. Want eigenlijk eten wij eigenlijk nooit heel veel rode linzen. En vandaar dat het waarschijnlijk ook niet in de supermarkten zomaar even 1, 2, 3 te koop is. Maar rode linzen zijn wel heel erg gezond voor je. Want er zitten namelijk heel veel voedingsstoffen in en heel veel vezels en ijzer en proteïne. En het bevat maar heel weinig vetten. Rode linzen zijn ook heel erg gezond bij het afvallen. En rode linzen horen zeker thuis bij een gezonde leefstijl. Door rode linzen te...